Welcome, welcome, welcome. Aarde Mensen. Het is de volmoon van maart. Welkom Aarde Mensen. We gaan even kijken. Dit is de lezing, de Volle Maan Lezing voor de Stier Steenbok Mensen. Stier Steenbok Mensen. Alright, wat hebben wij hier? We zien de rechtszaak, de balance. De recht staan stevig op. En dit is best wel goed. Dus een positive alignment of energy. De recht staat duidelijk op. Ik zie geen soort van nieuwe situatie voor in liefde. Ja, maar voor de rechter, voor de zon zijn mensen niet in de eerste week. In de tweede week, de rechter staan teken op jullie mannen. Ram, Leo, boodschap man. Some sort of a issue, some sort of a problemen. En de rechter staat op een boodschap man. Ik zie dat heel veel van jullie misschien is moe. Misschien eind je op in de ziekenhuis. Sommige van jullie, niet alle. Maar mannen 50 jaar en ouder. Misschien eind je op in de ziekenhuis. Omdat ik zie dat de rechter komt keihard op aan deze persoon. Some sort of a problemen met jullie mannen. Some sort of a scheiden. Problemen met scheiden. Problemen met relatie. Problemen in de leven van je huwelijk. Kom op in de derde week. En ik zie dat je zit jezelf te beschermd van some sort of a legal issue or some sort of a scheiden dat gaat even opkomen. Omdat mensen recognize that some sort of a issue, some sort of a situatie is now, zoals sommige van jullie moeten relatietherapie gaan zoeken. Oké? Informatie komt voor een couple. Jullie mannen hebben some sort of a problemen met je relatie, je huwelijk, je samenwonen, je partner. Some sort of informatie komt uit in de vierde week, oké? En ik zie de verdriet is now over. Whatever that was gespeeld, dat is gebeurd, de verdriet is now over. Dus heel veel van jullie had some sort of a verdriet. Misschien het was scheiden. Verdriet, some sort of a communicatie dat komt op, dat was some sort of a verdriet. En in de liefde, dus in de liefde is waar het problemen komt op voor heel veel voor jullie. Een rechtszaak komt op voor een couple. En een couple misschien gaat scheiden. Ja, oké. Ik zie dat mensen komen achter dat de Stier of Steenbok man hebben een nieuwe liefde. En hij ziet zichzelf te beschermd. Omdat zijn partner, zijn vrouw, heeft achtergekomen dat deze man had some sort of een nieuwe liefde. Some sort of een nieuwe relatie. En now hij wil, it is now out. En deze man probeert zichzelf te beschermen van de overlast dat komt. Liefde, problemen in de relatie. Heel veel problemen in de relatie. Now, huge succes met een legal issue. Sommige van jullie had some sort of a legal issue. Huge succes. Omdat mensen is nou van op de hoogte. Wat is gebeurd. En now mensen hebben data en informatie. Dus huge succes met een legality. Some sort of unbalance met een kind. Some sort of oneerlijk spelletje met een familielid of iemand die je van houdt. Now, there's some sort of onderzoek dat nou plaats is genomen tegen een man. Stier of Steenbok man 50 jaar en ouder. Mensen nou hebben een groot onderzoek over deze man. Mensen is nou van op de hoogte dat deze man heeft some sort of problemen gecreëerd. En een groot onderzoek is hier dat gaat echt een grote rechtszaak even gaan creëren. Oké? Dus vanaf daar. Dan in de derde week een eind komt op voor een relatie, een eind voor een huwelijk of de einde met some sort of a situatie met je ouders.
Ja, want het is de liefde. En de liefde heeft mee te maken met je ouders. Het heeft mee te maken met je partner. En je zit jezelf te beschermen van je partner. Dus misschien je was in an abusive relatie. En nou, je zit jezelf te beschermen van je partner. Je bent uit huis gegaan. En nou staan je jezelf te beschermen, oké? Het is zo, het says, je wil deze persoon niet bij jou. Heel veel van jullie wil echt opnieuw. En zo is als je kind gaat je bellen en zeggen, ik kom thuis. Some sort of a oneerlijke spelletje met de relatie. Is as if deze persoon komt terug en zegt, hey, sorry, ik ga het niet meer doen. Ik wil weer met jou. Dus de ex willen terug. Dat soort van situatie. Het is een nee. Het is een ex, oké? Sommige van jullie, je ex wil echt zeggen, ja, weet je, het spijt me voor wat is gebeurd. Maar ik wil een nieuwe start. Het is een nee, laat maar, oké? Dus sommige van jullie, dat was oneerlijk behandeld. Je krijgt een grote win, oké? Heel veel van jullie, dat was oneerlijk behandeld. Je krijgt een grote win. En groot onderzoek is nou geplaatst over Stiermaker of Steenbok man. Ik ken sommige van jullie, maar we zien echt, als het is echt jullie Stiermaker of Steenbok man, soms wel een grote rechtszaak gaat echt op tegen jullie. En huwelijk, een relatie kan over. Soms soort van situatie waar je zit jezelf ook te beschermt van je ouders gaat best wel opkomen. En heel veel van jullie wil even tegen je ex zeggen dat je wil terug of vice versa. Maar het is een situatie waar het is niet de juiste ding te doen. Oké, maar je krijgt de aanvragen. Nou, de energie van de zon mensen. We gaan eerst even kijken. En de mensen gaan even zien dat jullie zonnemensen hebben gecreëerd heel veel chaos. En hebben informatie gesproken dat was niet waar. Dus als je bent geboren 6 uur 's ochtends tot 6 uur 's avonds, ben je nou soms soort van duidelijkheid komt uit waar de rechter is nou van op de hoogte wat is gebeurd, wat is gespeeld. Het gaat affecten jullie mannen 50 jaar en ouder. Some sort of an oneerlijke spelletje dat was creëerd. Mensen, director, mensen in authority is nou gezien wat was creëerd bij jullie. Mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot 6 uur 's avonds. Dat is de sunrise en mensen. Dat betekent dat tussen de uur voor 6 uur 's ochtends en 6 uur 's avonds. Dat is de tijd dat je bent geboren. Some sort of a unconventional situatie. Duidelijkheid komt voor jullie. Okay, duidelijkheid komt voor jullie. And now mensen recognize that there was some sort of a foul play that was created. Informatie that was niet waar. And now krijgt jullie some sort of a new start. Some sort of informatie that was niet waar. Kom even boven water. De rechter komt op aan een vis, kreef of scorpion man. De rechter is nou van op de hoogte dat deze vis, kreef of scorpion man had gelogen of was niet eerlijk. Some sort of an oneerlijk situatie. Wat een vis, kreef of scorpion man heeft gecreëerd. Mensen is nou van op de hoogte wat deze man heeft gedaan. Deze man is een vis, kreef of scorpion en have creëerd some sort of a illusie om mensen de waarheid niet te zien. En nou alles is nou boven water gekomen. Nou alles is boven water gekomen. De twee van Bochel. Mensen nou is gaan opzoeken. Omdat mensen is nou van op de hoogte dat jullie mannen heeft some sort of a connectie met een kreefman. En een onderzoek is nou geplaatst tussen jullie Stiermaker, Steenbokman en een kreefman. Omdat mensen is nou van op de hoogte en recognize some sort of a foul play dat jullie mannen samen met de kreefman heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte en te recognize de oneerlijke spelletje dat was creëerd. Dus mensen nou zien
een kreefman. En dat een kreefman kunnen betaald, sommige van jullie Stier of Steenbok, geld in het verleden om iets te krijgen onder de tafel. En nou, mensen is nou van op de hoogte en er is nou een onderzoek zit gaan plaatsen tussen jullie Ram, Leo en jullie Stier of Steenbokman en Kreefman. Omdat mensen is nou van op de hoogte dat was some soort van oneerlijk spelletje dat was creëerd. Verdriet is hier voor een koppel. Een koppel wordt verdrietig. Een koppel is nou verdrietig omdat een koppel some sort of oneerlijke situatie met een koppel. De eind van een huwelijk, de eind van een situatie tussen u en je ouders. Maar er is verdriet en er is zwaar verdriet voor een koppel. Heel zwaar verdriet voor een koppel. Mensen recognize een eind komt voor een koppel. Some sort of einde. Is hier voor een koppel. De verdriet voor een koppel. Verdriet voor een kreefman. Mensen hebben nou een kreefman gepakt en zijn relatie kunnen kapot gemaakt. Als je bent in een relatie met een kreefman, mensen is nou van op de hoogte. Verdriet voor een kreefman, want een kreefman probeert some soort of problemen te creëren voor jullie en je partner. En verdriet komt uit voor deze kreefman. So dat is goed. Heel veel van jullie krijgen een nieuwe start. Ik zie some sort of a reunion. Kom op voor jullie. Waar some sort of a break komt. Dat mensen willen echt reunite met u. Na such een moeilijke tijd. Sommige van jullie, een kreefman is verdriet en een kreefman gaat some sort of excuses aanboden. Maar ik zie dat sommige van jullie is hier niet klaar en hier willen niks van deze persoon hebben, omdat ze recognizen wat deze kreefman heeft gedaan. The sunrise mensen, some sort of an unconventional spelletje, some sort of a oneerlijke zaken was gebeurd en echt voor mannen 50 jaar en ouder. Mensen is nou van op de hoogte gezien hoe u samen zakelijke relatie heeft met een kreef. En hoe jullie hebben some sort of a probleem gecreëerd. Dus ik zie de eind, verdriet voor sommige van jullie. Dat was in een relatie met een weeskal. Een eind komt voor sommige van jullie, dat was in een relatie met de weeskal. Een eind komt in waar some sort of unconventional spelletje dat jullie mannen heeft gedaan met een contract met een derde partij in je relatie. Some sort of unconventional situatie is nou boven water. En wat jullie moeten recognize, de Volle Maan Lezing vertel over geheim en dingen dat was geweken onder de tapijt. Het komt altijd uit met de Volle Maan Lezing als je wil weten wat is ontrek of wat is niet duidelijk. Als je bent op zoek naar de antwoord van iets dat is niet duidelijk. Je kijkt de Volle Maan Lezing omdat daar komt alle informatie boven. We gaan even kijken de moonsign mensen. Als je bent geboren 6 uur 's avonds tot 6 uur 's ochtends. De moonsign mensen. Some sort of a verdriet. Maar this is zoiets als verdriet. Verdriet. With some sort of a connection. Verdriet with some sort of a reunion dat je wil hebben met iemand. Verdriet komt op. Verdriet tussen u en een Scorpion. Sommige van jullie hebben groot verdriet. Dat was iets tussen u en een Scorpion dat is gebeurd. En je hebt verdriet daarover. Zwaar verdriet, oké? Dus ik zie dat ze recognize that there was some sort of a foul play by a Scorpion. Of foul play bij jou waar mensen hebben in je rug gestoken. Misschien was het een Scorpion dat heb je in je rug gestoken. Some sort of a oneerlijk spelletje dat was creëerd. Mensen is nou van op de hoogte. Misschien is iets dat was tegen u en je kind gespeeld.
of tegen u gespeeld. Je hebt heel veel verdriet, omdat je wordt in je rug gestoken bij je eigen partner. Oké, je wordt in je rug gestoken bij je eigen partner. De verdriet wordt nou over. Sommige van jullie, het was een vriend of een family, of een vriend van de family, heb je in je rug gestoken. En nou je komt achter precies de oneerlijkheid. Dat is gespeeld. Je wordt succesvol overgekomen. Een weeskal en een scorpion. Omdat mensen is nou van op de hoogte dat een weeskal en een scorpion heb je in je rug gestoken. En nou mensen is nou van op de hoogte en recognize de falsheid en de deceptiveness of misschien is je kinderen. Of je kinderpartner heb je in je rug gestoken is een weeskal. Ik zie soms soort van nieuws komt van een weeskal om excuses aan te boden. Je wil het niet, oké? Heel veel van jullie hebben soms soort van rechtszaak, oké? Full moon mensen, je hebt soms soort van rechtszaak, some sort of a rechtszaak. And whatever the issue, some sort of oneerlijk situatie dat moet gebalanceerd uit. Maar ik zie dat jullie beschermt jezelf. Je beschermt jezelf van een rechtszaak en je beschermt jezelf van een weeskal. Oké, ik zie verdriet. Een weeskal is echt verdriet. Een weeskal en zijn partner is echt verdriet. En je beschermt jezelf omdat je wil hier niks meer van deze mensen hebben. Je recognize de foul play van deze mensen en hoe deze mensen hebben creëerd heel veel problemen voor jou in je leven. Door rechtszaak aan te scheppen, dat soort of ding, problemen om te brengen in je leven, dat was niet nodig. En je realiseert dat deze mensen zijn gewoon chaotisch. Mensen komen achter dat een situatie, een onderzoek in misschien een ziekenhuis of some sort of want this is the fear. Sommige van jullie clear je energy. Is zoiets als negative energy komt over jou s'nachts, oké? Dus je moet je kamer even clear voordat je gaat slapen. Is zoiets als een weeskal door negative energy naar jou. Dus als je slaapt of als je bent ziek, het heeft mee te maken met een weeskal. Een weeskal person stoort some sort of a negative energy naar jou naartoe. Dus wees voorzichtig, oké? Wees echt voorzichtig. Heel veel van jullie gaat echt problemen hebben met weeskal mensen. Je komt echt succesvol uit voor de moon rising mensen dat hebben aantrek bij jou gedaan. Oneerlijke situatie dat was tegen u gespeeld. Je krijgt echt goed nieuws om te horen dat je krijgt best wel een nieuwe start. Omdat nou mensen hebben data en informatie dat laten schijnt dat u bent niet wat mensen zitten liggen en bedriegen over. Mensen komen achter dat de scorpion en een weeskal person was degene dat creëerde some sort of problemen voor jullie. And now je komt goed uit of deze situatie en je krijgt een nieuwe start. Dus goed nieuws komt voor jullie mannen mensen. Jullie mensen dat some sort of a problemen was creëerd over jou, tegen jou. En mensen is nou van op de hoogte. Wat is gespeeld, wat is gebeurd. En hoe mensen hebben jou in de rug gestoken. En het was een scorpionnetje en een weeskal. Een scorpionnetje en een weeskal. En ik zie dat de weeskal komt terug. En wil een nieuwe start. En je wil geen connectie met deze persoon. Je bent zoiets als nee. Weet je, je hebt je kans gekregen. Je hebt heel veel chaotische situaties rond mij gecreëerd. En that's it. En onderzoek komt tegen een kreefman. Een groot onderzoek. Sommige van jullie misschien hebben some sort of een ontrek situatie met een kreefman. En mensen is nou van op de hoogte. Heel veel van jullie beschermt jezelf van some sort of een oneerlijke situatie. Ik zie verdriet voor je partner. Some sort of a news
was binnengekomen en verdriet voor je partner, voor sommigen van jullie. Maar heel veel van jullie zit jezelf te beschermd van some sort of a huge ontploft tussen u en je partner. Beschermt jezelf van een weegschaal. Oké, beschermt jezelf van een scheiding dat is aan en beschermt jezelf van je partner advocaat. Omdat je recognize, ik kan niks sneller doen. Dus het is wat het is. Dus wat zien wij voor jullie is dat nieuws komt in van een weegschaal. Maar eindelijk, je bent zoiets als, laat me even. Oké, ik moet niks mee met je te maken. Laat me even. Ik ben hier niet geïnteresseerd. Laat me even. Mensen gaan even recognizen een grote deceptive play van een grief en een Steenbok Stier man. En nou, mensen is nou van op de hoogte. En de problemen wat ik heb gezien, omdat we hebben 2 keer de veer van zwaarder. En de veer van zwaarder is een sens van, je hebt iets met een advocaat, some sort of problemen. Maar mensen nou recognizen dat een weegschaal was zeer deceptive. Whoever de weegschaal is, have negative energy, negative forces. Dus als sommige van jullie is in some sort of a network or some sort of a connection met een weegschaalperson, wees voorzichtig op deze weegschaalperson, omdat ze hebben heel veel negativity. Weet je? En onderzoek is geplaatst van een weegschaalperson, voor wat voor reden ze recognize dat een weegschaalperson heeft iets fout gedaan. Echt succes komt voor heel veel van jullie dat was onterecht behandeld. Echt onterecht behandeld en heel veel succes komt hierop vanwege dat mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd. Heel veel liefde, goed nieuws komt in, omdat nou mensen gaat iets terechtzetten. Ik hou van jullie. Niet vergeten, thumbs up. Dus de video's krijgen de algoritme. En voor de rest, ik wens jullie een zeer fijn, krachtige tijdslijn. Namaste.